Vandaag wil ik een video maken over kokend waterkraan of ingebouwde koffiemachine. Het is een totaal ander apparaat en toch heb het met elkaar te maken. Zo'n kokend waterkraan heb ik niet op dit moment in een showroomkeuken ingebouwd en daar heb ik ook een reden voor. Dus ik kan het wel leveren, maar niet verkopen. Waarom? Zo'n kokend waterkraan staat alle dagen aan. En het argument is dan, als je heet water nodig hebt voor bijvoorbeeld je pasta te koken, heb je dat acuut. Maar mensen doen al een inductiekookplaat. Daar heb je dat net zo goed. Dus echt in een no time je kokend water klaar. Dan wordt er gezegd, doen we voor de thee. Dan heb je gelijk je thee. Ja, dan zeg ik, goh, met zo'n inductiekookplaat is in no time je thee klaar. Of je doet een koffiemachine. Zo'n koffiemachine kost more or less hetzelfde als een koeker. Maar hier kan je voor je thee nog kiezen. Dus je zet hem op heet water. En dan zeg je hoeveel thee je wil. Nou, dat is nogal simpel. En dan kan je hier kiezen. Dus soort thee, witte thee, groene thee, zwarte thee of vruchtenthee. Dat is de warmste stand. Bij een koeker kan je alleen maar kokend doen. Maar voor veel theesoorten is kokend water te warm. Moet je eerst afkoelen, daarna je zakje erin. Dan zijn er mensen die denken van nou, dan komt er wit water uit, witte schuim op je thee. Nou, dat gaan we dus laten zien. Je zet hem op play. Nu komt het hete water voor de thee eruit. Uit een apart slangetje. Dus niet uit dezelfde als de koffie. Dus je hebt echt geen koffiesmaak in je thee. De thee is super en we hebben geen schuim op de thee. Maar naast thee kan je natuurlijk ook fantastische koffie maken met deze Neff koffiemachine. Dat ga ik dus bij deze laten zien met cappuccino. Je zet hier zo in de display je knop op cappuccino en je drukt op play. En dan komt er fantastische koffie uit. Zoals jullie zien, de koffie is klaar. Ik zou zeggen, als je hem een keer het echt wil proberen, je bent van harte welkom. En als je vragen hebt, stel ze gerust, e-mail me of kom even langs in de winkel. Dankjewel weer.